Het is 4 uur 's middags. Het is donderdag 23 januari. En we weten welke partijen zich allemaal hebben ingeschreven voor de verkiezingen van 21 maart. Dat zijn 14 partijen. We zijn net klaar met de laatste partij die een lijst hebben ingeleverd en daarna met de pers hebben gesproken. Zoals we al eerder gedurende de dag hebben gezegd, vanaf 9 uur 's ochtends tot 4 uur 's middags hebben verschillende partijen hun lijst ingeleverd. We begonnen allemaal met Movimento Causa Promé, Mio Corsau, PAR, MANPIN, Trabalho para Corsau, UP, Civil Rights Movement Curaçao CAM. Dat was allemaal zeg maar voor Merdia in de ochtenduren. En vanmiddag hebben we 6 partijen gehad. Movimento Desarrollo Corsau, Era Novo para Corsau, MFK, Partido para Pensionado, Plebo Soberano en Partido Nacional di Pueblo. Die laatste was net aanwezig. Heel veel mensen kwamen daar vanaf. Je zag sowieso dat de MFK, dat de PAR, dat meerdere partijen heel veel aanhangers hadden meegenomen. Ook de nieuwe partij, Mio Corsau, had veel aanhangers meegenomen. En dat geeft aan dat er veel mensen vertrouwen in die partij hebben. Heel veel plannen, maar ik denk als je over het algemeen kijkt, is er geen enkele partij die niet heeft benadrukt dat ze de pensioenen willen verhogen. AOV is niet genoeg op dit moment en dat moet verhoogd worden. En zo zijn er meer plannen. Beter onderwijs, betere gezondheidszorg. Dat hebben alle partijen wel gezegd. En er zijn partijen die heel specifiek ergens op ingaan. Zoals de Partido para Pensionado van Moses Curiel. Die zegt van nou, ik doe mee. Ik ga kijken of er voldoende animo is. Of ik dadelijk voldoende steun krijg als ik de handtekeningen moet zetten. Dat zou mooi zijn en dan zou ik verder kunnen werken voor de Partido para Pensionado. Andere partijen als Plebo Soberano zeggen we hebben in het verleden heel veel gedaan. Stem op ons. De MFK, ook interessant om te weten. Leider Gilmar Picpissas hoopt op 12 zetels. Om op die manier geen coalitie te vormen, maar als enige partij te kunnen regeren. En ook de PNP, Rudmildo Lamonicidia, zei op het laatst dat ze hoopten dat de bevolking misschien wel 11 zetels aan de PNP geeft. Het zijn allemaal mooie vergezichten. We weten niet hoe het gaat lopen. We weten alleen dat er 14 partijen zich hebben ingeschreven. Partijen die nu niet in het parlement zijn vertegenwoordigd, moeten voldoende handtekeningen krijgen. Daar gaan we nu naar werken. Maar wij weten in ieder geval wie de nieuwe politici van Curaçao zijn. In ieder geval oud, nieuw, van alles. Maar de partijen die mee willen doen aan de verkiezingen van 21 maart. We houden u op de hoogte. Tot de volgende keer. Tot ziens en dag.